naar de groente. Dat is Inter. En die melk. Zit er gewoon, er zit er alles erin. Evet, İlker hem Sen Azime'ydin değil mi? Evet. Şu atıp gitti. Bu da Azime. İlker. Sonra oraya aç. Kuyuya dikkat et İlker, düşersin sonra. Çekil sen orada. Çekil oğlum oradan. Çekeceğim buradan, yaman olma. Niye böyle kapattın? Dat zijn die bergen bij Torensbergen hoort. Ongeveer 1500 meter hoger. Dat is Lenin Kuchikzij, dat betekent een kleine bergje. Dat is Briefzij, grote bergje. En de rest is hoort bij Torensbergen. Helemaal. Bu görüntüdeki Toros dağlarında Çamlık dağındaki vakit yalımı dediğimiz yer çok enteresan bir yer. Burası Çamlık Dağı. Burada Medya ve de Oluklu'ya gidilen yerler. Aleykümselam. Kijk, bakalım buraya. Ach man, waarom naar met een klein steen gooien? Waarom dan met een groot steen? Man? Kijk dan. Bombarderen hoor. Dat is wel hard. Gooi een eentje naar beneden. Dit is de Torensbergen. En dit beeld, dat heeft veel betekenissen voor mij. Heel veel betekenissen voor mij. Dat zijn die, dat is Medi. Medi betekent de naam van die bergen en die hei. Dat is echt natuur. Ik heb hier die fjouwen. Ik heb ook. Dat is de allerlangste berg van Turkije, Torensbergen. Maar het staat er op landkaart de Duivelbergen.
Verkeerd correct. Nee, je bent nog. Hey, herkende dat. Dit is echt episch. Dit is episch. Topraktepe. Dat is Hitte, atmıyor. Atmayalım. Başka bir yere koyalım. Belki üstüne düşebilir, biliyor musun? Sonra yani. Bu atabilir misin? Licht man. Ja. dat is onze huis, heel oud. Dit kan jij niet doen. Heel oud. En de boomgaarden hier. Ik graag willen hier een nieuwe bouw neerzetten, waar de boomgaarden zit. Dat is onze idee. Dat is Çamlık. Çamlık is de laatste 30 jaar heel modern geworden, gemoderniseerd. Bir tane taş çıktı burada. Dikkat edin. Zalan. Bak. Bir kere sonra speelde hier. Çekiden alınan Çamlık Dağı'nın filmi. Şimdi orayı görüntülüyoruz. Ve de Mede alanı. Dat is de torensbergen van Turkije, de allerlangste berg. Nou neem ik dat ongeveer 1500 meter hoogte. En dat is die Mede bergen, dat is vlak en bosachtige en ook een beetje bergachtige gebied. Dat lijkt het als een Alaska of Canadese bergen. Heel mooi en heel mooie natuur. Tabiat güzelliği vermiş Cenab-ı Allah buraya. Her şey o kadar güzel ki insan bakmaya doymuyor, güzelliğine doymuyor. Bu dağların güzelliğine, ormanlara. Tabii ki şimdi sararmış. Fazla yağmur yağmadığı için. Dat is heel mooie natuur. Alleen te droog geweest zijn. En geen gras en geen natte aarde. Alleen gewoon droge grassen. Meer niet. Hier lezen ongeveer alle soorten behalve wilde roofdieren. En de rest leeft het allemaal hier. Maar zonder gevaar, niet gevaarlijk.
meyve alanını ve de yer altlarının oturduğu bucağı görüntülüyoruz şimdi. Kızıldakan'ın oraları. Burası da Topraktepe. Weinigen aan dat bergje, die halve bosachtig en halve droog Topraktepe. En dat is Kızıl berg noemen wij. Dat heet zo. Maar dat is eigenlijk niet rood, roodberg, maar dat is eigenlijk niet rood. Alleen bosachtige bergen. En dat is, wat ik net gezegd, Torensbergen, allerlangste berg van Turkije. En dat is de witte gedeelte, wij noemen Bierberg, Aydaşı, als het Turks noemt. En dat is de berg Kısık. De berg Kısık, wij noemen Kısıktaşı. En dat is de weg, nieuwe weg, richting naar andere woonplaats. En dat is de berg Ermelit. Wij noemen Ermelit Dağı. Burası Ermelit Dağı. Ve de Delaköy toprakları, Delaköy hududu. Burası da Kısıktaşı, İncirli, Erikli, Göbek dağları ve de azıcık orman, Kızılbayır'daki olan orman. Biraz sonra daha yukarıya çıktığımızda buraları kuş bakışı almayı düşünüyorum. Over uur ongeveer, dan neem ik nog hoger van hoger gebied, als dat lukt. Burada Festeki'de oğlak yaylımı yaptırılıyor. Ne sıcak ne de soğuk bir gün diyebiliriz. Bulutlu bir hava. Bazen güneş açıyor, bazen bulutlara giriyor. En dat is een steenbok, zijn die in een polder of een droge gebied staat een herder bij. En die meneer, dit is de herder van de steenbok. Hij heet... Sizin isminiz Mustafa'ydı değil mi? Evet. Hij heet Mustafa. Ik ken hem wel, maar de namen weet ik niet meer. Daarom vraag ik of hoe heet is. Hij is nog niet oud, maar lijkt het oud mannetje. Dat komt door de klimaat.
Burası Erikli. Erikli bayırı. Buralar bayırlar. Küçük Malas. Gavur tepesi. Arka taraf Malas. Bostanlar. Bu görüntüyü Çıktık'tan aldım. Şu an için bu görüntüleri oradan aldım. Çıktık'dayım. Yanımda yeğenim Hasan da var. Burası Kuzubörüsü tarafları, Çakış tarafı, Davras, Erikloluk, Sevitloluk artık oralara doğru geliyoruz. Ertesi Hasan, mijn neef, zoon van mijn broer. Wij zijn weer op het hoge gebied van berg. Over enkele uur wij komen in dit gebied, het allerhoogste gebied van de Rode Berg. En ik moest daar vandaan nog wat opnemen. Over een uur ongeveer, wij komen daar. Of over 1,5 uur. Dat is een prachtige natuur. Ik ben gek op dat in de natuur. Daarom heb ik hem opgenomen allemaal. Bir çakış yerinden aldım. Şimdi Zekara hudutlarımı görüntüye getiriyorum. Şu görünen güzel ormanlar. Burası Zekara hududu. Bu arkada da Zekeriya köyü var. Dat is een ergens in het hoogste gebied. Dat hoort bij andere dorp Zekeriya heet. En de overkant, dat is moeilijk zichtbaar. Ik ben er nog even dichtbij. De berg Anamas moest zijn. Ergens de westerse kant van de muur, een beetje hier. Maar zeer moeilijk zichtbaar. Omdat het te ver is. Wij komen over half uur ongeveer het allerhoogste gebied van de berg. Over half uur wij zijn daar ergens moeten zijn. Ja, daar ergens moeten zijn. Burası Çakış. Ya da Çakış gereği. Şimdi oradan geliyoruz. Wij komen ergens daar vandaan. Zo rondgelopen. Dus hele hoge bergen. 8 dagen. 8 dagen Kuzubörüsü. Burası Kuzubörüsü. Wij noemen dat gebied Kuzubörüsü. Ik weet niet wat dat betekent. Bayırın en yüksek noktası. 1,5 saatlik yorucu bir yürüdükten sonra
yürümeden sonra buraya kadar geldik. Yeğenim Hasan'la beraber. Şimdi bu noktadan artık bu tabiatın bütün görünüşlerini alacağız. Evet. Bu görüntüleri görüntüleyeceğiz. Olduğu gibi. Dit is allerhoogste gebied van deze bergen. Wij zijn moeizamende, na 1,5 uur, moeizamende lopend hierheen gekomen. En nu nemen wij op alle mooie uitzicht van de natuur voor jullie. Wat er hier zit. Oost en west, zuid en noord. Past u mee? Past amca. Even Hasan, waar ik net staan, nou begin ik die mooie natuurgebieden opnemen. Yeğenim Hasan, Azmi abimin oğlu. Şimdi bu güzel görüntüleri sizler için görüntüleyeceğim. Orası karşıda görülen Kızıldağ ve Çamlık. Çamlık kasabası. Wat u net ziet, helemaal ver, zijn die bergen en dit dorp Çamlık. Ik ben er nog dichterbij, om duidelijk te zien. Dat is dorp Çamlık. Ongeveer 600-700 bouwen. Dat is de natuur. Bu karşıdaki görüntüler Ulubel, Karadağ, Zirvede, Ereburun. Dat zijn de zwarte bergen, de steenachtige zwarte bergen. Wij staan nu met mijn neef Hasan ongeveer 2500 meter hoog gebied van de Rode Bergen. En ik neem op wat ik net gezegd aan jullie. Dat zijn de Torensbergen. En dat is de hei Medi. Ik kan noemen. Medi is de naam van wat u nu ziet. Ik ben gek op daar. Dat gebied heeft ze veel betekenissen voor mij. Daar ergens. Ja, hier ergens. Wij hebben een paar dekar grondgebied. Nou, dat zal wel helemaal bergachtig zijn nu. Omdat nooit meer gezorgd. Aydaşı, Kızılyaka zijn de namen van de bergen. Çandır, dat hoort bij de Torensbergen. Mendere, dat is Mendere. Karanlıklı Seki. Burası Karanlıklı Seki. Dat is ook mooie gedeelte, bosachtige gedeelte van de bergen. En hieronder, hier achter deze berg staat er op Ballat en de grotten. En heel veel geschiedenis zit er daarachter in de grotten van de Byzantijnse tijd en Osmaanse tijd en Romeinse tijd. Helaas hier vandaan niet zichtbaar is.
Burası Sak yerinden İncirli'ye ve köye giden yol. Çamlık'a giden yol. Dat is de weg richting naar Çamlık en naar andere kant van die dorp Dereköy. Hier vandaan ergens. Hier hebben we wat paar grondgebied, maar niemand zorgt ze niet meer. Een helemaal bergachtig gebied geworden. Dat heet ballataarde, betekent achterkant van ballat. İncirli. Buraya da İncirli derler. İncirli. Şu görünen havalı kayası, büyük havalı kayası. Wat u nu ziet, grote havalı steen of bergje. En hier hebben wij ook een paar dekar grondgebied zijn. Hier ergens moeten zijn. Sonu. Dat heet watergebied. Nou helemaal groen geworden. Een bouw voor die boomgaarden. Şimdi görüntüye gelen yerler Çamlık'ın kuzeyindeki Akdağ. Dat is noorden van Çamlık. De berg heet Akdağ. Wij noemen dat, als ik Nederlands noem, Witteberg. Dat is ook ongeveer 8 of 10 kilometer lang. Hoogte vanuit Çamlık vandaan ongeveer 1500 meter. Die weg wat we een paar minuten geleden gezien hebben, dat is hem. Daarachter zit het dorp Dereköy. Bu yol Derebucak'a giden yol. Dağın arkasında Derebucak. Ne yazık ki görükmüyor. Burası Çamdır Dağları. Atlas'ta Şeytan Dağları olarak geçiyor yeni ismiyle. Bu görüntüleri gözet kulağının başından aldım. Bu yeni yol. Burası İncirli'ye gidiyor, Dereköy'e gidiyor.
Buralar göbek dağları. Karşılar göbek darası.